In het MAS in Antwerpen kunnen jongeren tot morgen terecht voor Let's Get Digital. Daar kunnen ze op ontdekkingsreis doorheen de digitale toekomst. Ze maken er kennis met nieuwe technologische snufjes en worden er warm gemaakt om wetenschappelijke opleidingen te volgen, de zogenoemde STEM-richtingen. Oefenen in het repetitiekot van de toekomst, een dansje wagen met een menselijke robot, veilig leren lassen of verticaal boeren. Het kan allemaal tijdens Let's Get Digital. De ene jongere steekt er al meer op dan de andere. Het is wel de eerste keer dat ik het echt in het echt zie, maar alles ken ik eigenlijk gewoon van het internet. Dus. Ja, mensen hebben gehoord dat je zo binnenkort misschien, over 30 jaar, kunt betalen in plaats van met je bankkaart, zo met je gezicht en zo. Dus dat is wel, ja, dat is wel nice. Dat gaat alles zo een stuk makkelijker maken, denk ik. We willen niet alleen tonen wat er vandaag bestaat qua technologie. Je kan je hier door een robot laten masseren of zien hoe we nu al jeans kunnen recycleren of hoe het pashokje van de toekomst eruit ziet. Maar we willen eigenlijk de jongeren ook meedoen nadenken over wat hun impact op die toekomst kan zijn. En het allermooiste zou zijn als er vandaag een paar jongeren hebben beseft van hey, technologie, dat is eigenlijk iets voor mij. En jongeren uit wetenschappelijke richtingen proberen zelf ook leeftijdsgenoten aan te steken. Met lekker geurende koekjes bijvoorbeeld. Een miniatuur productielijn gemaakt om koekjes te bakken. Dus dat is op basis van een 3D-printer. Die print de koekjes en dan worden ze gebakken, afgekoeld en op het einde van de plaat afgenomen. Maar ook de valkuilen van de digitale wereld worden getoond. Het is een soort van Instagram-like-machine. En als je er dan 2 euro of 1 euro in steekt, dan krijgt u Instagram-likes. Het is een collaboratieve robot die gemaakt is om samen te werken met mensen. En in dit geval gaat hij een beweging die ik hem heb aangeleerd perfect herhalen. Dat is de handtekening van de burgemeester van Antwerpen, Bart De Wever. Een vervalsing dus? Ja, inderdaad. Het is een vervalsing die we nagemaakt hebben van het internet.